Het warme weer van deze dagen nodigt natuurlijk uit om heerlijk de verkoeling te zoeken in recreatieplassen en andere natuurlijke wateren. Toch is het wel oppassen geblazen. Na de bekende blauwalg is momenteel ook PFAS een steeds vaker voorkomende reden waarom zwemmen in open water wordt afgeraden. Verschillende wateren in de regio worden hier momenteel op getest. De provincie Gelderland laat alle zwemplassen in de regio controleren op de aanwezigheid van PFAS. Dit zijn schadelijke stoffen die gevolgen kunnen hebben voor je gezondheid. Ja, ze worden eigenlijk in allerlei producten gebruikt. De meest bekend zijn denk ik de anti-aanbakpannen. Dus de anti-aanbaklaag in pannen, zodat de pan niet aanbrandt. Dat is een typische toepassing van PFAS. Maar ze worden ook veel gebruikt eigenlijk om oppervlakte glad en waterafstotend te maken. Dus bijvoorbeeld ook in kleding, in textiel. Een klein beetje PFAS kan geen kwaad. Je wordt er namelijk niet gelijk ziek van. Daarvoor zijn de hoeveelheden te laag. Als je vaker met PFAS in aanraking komt, kan dit wel gevolgen hebben. Ja, het zijn dus een van de effecten die al vrij bij lage concentraties, bij lage kleine hoeveelheden optreedt, is dus effecten op het immuunsysteem. En dan zou je bijvoorbeeld kunnen denken dat de injecties die je krijgt voor bijvoorbeeld tegen corona, die jou resistent maakt tegen corona of tegen andere ziektes overigens, dat die niet meer goed werken op den duur. Dus. Het ontdekken van PFAS is moeilijk. Je kan het namelijk niet zien aan het water of ruiken. Er wordt een monster genomen en die wordt naar het laboratorium gestuurd, waar het onderzocht wordt. Als er PFAS wordt aangetroffen, neemt de provincie Gelderland maatregelen. Nou, wat de provincie zou kunnen doen is dus een advies geven van als je in dit water bijvoorbeeld niet gaan zwemmen of zo min mogelijk. Of bijvoorbeeld als je hier vist, zet de vissen terug, maar neem ze niet mee naar huis om te bakken. Hè, want... Doordat PFAS niet tot nauwelijks in de natuur voorkomt, is het voor de natuur heel moeilijk de stof af te breken.